Hallo leerlingen van boekje 3. Ik ga je in dit filmpje uitleggen wat meerdere werkbladen inhoudt. Wat bedoel ik daarmee? Ik schuif even mijn eigen hoofd omhoog. Want we hebben hier in mijn voorbeeld 3 werkbladen zitten. Jij hebt er standaard eentje staan. En het handige aan meerdere werkbladen is dat je dus in één bestandje meerdere dingen die je eventueel zou willen combineren kunt gebruiken. Als je er eentje toe wil voegen, druk je hier op het plusje. En dan heb je een extra bladje erbij. Ik heb hem hier nu tussen blad 1 en 2 gezet. Maar ik kan hem ook verplaatsen, zie je? Als ik hier op dubbelklik kan ik de naam aanpassen. En vanaf nu heet dit tabblad aanpassen. Deze noem ik Pokémon. En dan noem ik deze acteurs. En dit zijn de voorbeelden. Tadaa!